19 december, vierde zondag van de Advent. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Lucas. In die dagen reisde Maria met spoed naar het bergland, naar een stad in Juda. Zij ging het huis van Zacharias binnen en groette Elisabeth. Zodra Elisabeth de groet van Maria hoorde, sprong het kind op in haar schoot. Elisabeth werd vervuld met de Heilige Geest en riep met luide stem: Gij zijt gezegend onder de vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw schoot. Waaraan heb ik het te danken dat de moeder van mijn Heer naar mij toekomt? Zie, zodra ik uw groet hoorde, sprong het kind van vreugde op in mijn schoot. Zalig zij die geloofd heeft, dat tot vervulling zal komen, wat daar vanwege de Heer gezegd is. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Het evangelie van vandaag, de vierde zondag in de Advent, spreekt ons over twee vrouwen die een kind verwachten. Maria, de moeder van de Heer, en Elisabeth, de moeder van Johannes de Doper. Beide vrouwen hebben, zoals ook hun verwachte kinderen, uiteindelijk een bijzondere plaats in het heilsplan van God. En zij maken voor ons in dit deel van het kerkjaar duidelijk wat God kan doen met mensen die openstaan voor zijn woord. En hoe mensen handelen die geleid worden door Gods Heilige Geest. Laten we eerst kijken naar Maria. Zij is iemand die God in haar hart draagt. De heilige Maria die door het bergland van Juda naar de heilige Elisabeth gaat, toont ons hoe het geloof ons aanspoort, ook in dit deel van het kerkjaar, op weg te gaan, om Jezus naar anderen te brengen. Heilige Maria gaat met spoed. Een heilige onrust drijft haar voort. Zij gaat door het gebergte. Niets houdt haar tegen. Ze wil haar genade en haar geluk naar Elisabeth brengen, om het met haar te delen. God is voor de heilige Maria niet zozeer iemand om over te praten, maar iemand die bij haar is, de aanwezige. En zo is zij voor de heilige Elisabeth de ontmoetingsplek met de levende Heer. Waaraan heb ik het te danken dat de moeder van mijn Heer, zegt zij, naar mij toekomt. In Maria wordt God op een nieuwe wijze ervaarbaar. De heilige Maria draagt God naar de mensen toe. Dat heeft zij niet één keer gedaan bij dat bezoek aan Elisabeth. Nee, zij doet het nog altijd. God komt tot de mensen door mensen die van Gods geest vervuld durven zijn. Hij geeft vrede. Het evangelie zegt vandaag ook vreugde aan de mensen, door mensen met zijn vrede en vreugde te vervullen. Er wordt wel eens gezegd dat wij leven in een tijd van godsverduistering. Dat betekent dat veel mensen God niet meer, ook als zij dat willen, kunnen ervaren. Kijken we nu ook eens naar de heilige Elisabeth. Zij is het voorbeeld van een gelovige die een bijzondere gevoeligheid heeft voor de aanwezigheid van God in andere mensen.
Zij ziet niet alleen wat zich aan het oog aanbiedt, maar ook wat in de onzichtbare werkelijkheid schuilgaat en werkzaam is. Dit vermogen om de Heilige Geest te ervaren, waar maar heilige Elisabeth zo mee begiftigd is, kan een mens zichzelf niet geven. Dat gebeurt alleen door de werkzaamheid van de Heilige Geest zelf. En daarom juicht de Heilige Maria over Gods genade, die op deze manier in mensen werkt. Gelukkig ben je, zegt het Evangelie, deze 4e zondag in de Advent, als je gelooft. Dat wil zeggen, als je het waagt een stap verder te zetten dan wat je nu weet, ziet en kunt. De beide vrouwen, Maria en Elisabeth, hebben dit gedaan. En daardoor is hun geloof tastbaar geworden. Ze zijn voor elkaar een plek van ontmoeting geworden met de levende Heer. Heilige Maria en Elisabeth ontmoeten elkaar. De mens die God in zijn hart draagt en de mens die God in de andere herkent en prijst, staan bij elkaar. Beide gestalten beelden een grondhouding uit van een gelovig bestaan. Laten wij, zo vlak voor Kerstmis, naar dit beeld opzien. Straks ook heel bijzonder in de geboorte van de kerststal. Amen.